Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Ik ben Sinterklaas niet. Sinterklaas. Ik ben toch zeker Sinterklaas niet. Sinterklaas. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Ja, nou, maar de Sinterklaas en Zwarte Piet die moeten natuurlijk altijd een heel soort gedichten schreeuwen. Heel misschien nog een paar goede tips. Nou, wat een misvatting is van een heel soort mensen is dat het riemie maat. Want, nou, dat hoeft op zich net. Dus ik moet de eerste stap maar zetten van het kan riemje, maar het hoeft net te riemen. Dus rijmen of een mooi verhaal. Een mooie boot. Ja, Sinterklaas die heeft een hele mooie boot. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Ik ben Sinterklaas niet. Ik heb een negatief fortuin. Als er straks bankbiljetten groeien op mijn rug. Ben jij de eerste die het hoort? Kom dan nog maar eens terug. Ik ben Sinterklaas niet. Zwarte Piet valt van de sneltrein. Sinterklaas eet altijd veel marsepein. Op 4 december zat ik te kniezen. Wat moet ik maken voor surprise? Ik ben niet goed in dichten, maar ik heb wel mijn plichten. Sint komt ook aan met zijn boot. Hij eet dan een pepernoot. Sint bindt het touw aan het lint. Hij geeft Piet een hint. Opeens wordt hij blind. Wat riemt erop? Pieten. Skieten, lieten, rieten, reden bieten, biscuiten, suikerbieten en islamieten. Iten, mieten, rieten, bieten, snuns eten, slieten, kattenbieten. Dat was het. Tip 2. Wat handig is om een ritme te bedenken. Dus, kist zeggen, ik pak ritme A, A. Dat betekent dat beide woorden aan het eind van de zin op elkaar riemen. Een oorritme is het ritme A, B, A, B. Dat betekent dat de laatste woorden van de A's op elkaar riemen en de laatste woorden van de B's op elkaar riemen. Je kan een gedicht op papier schrijven. Maar je kan ook rappen. Yo, yo, Sinterklaas, u bent de baas. Zwarte Piet, wie kent hem niet? Zoek, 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 maar je ziet hem niet. Duwt erop, zit vaak in Piet en erop. Nou, ten eerste maar het wel echt een goed thema bedenken. Als je ook bijvoorbeeld simpel bedenkt, maar die eigenlijk helemaal over hetzelfde ding gaat, dan is het wel wat raar. Ja, bijvoorbeeld onze rap die gaat bijvoorbeeld over Sinterklaas. Maar je kan het ook over andere dingen doen. Maar dat heb je wel woorden nodig die wel op elkaar kunnen rijmen. Niet dat het in één keer dat het een ander woord is wat er niet bij past in één keer. Nou, bij gedicht en bij een rap kan je doen dat je bij gedicht vooral een beetje meestal spannend, een stukje spannend. Maar bij rap is het echt dat je het gewoon in moet rappen, dat je gewoon echt luid moet zijn, dat je gewoon moet uitstralen. 5 december is de dag dat ik cadeautjes uitpakken mag. Paard en de Pieten zijn in rep en roer. Dan zijn ze allemaal even stoer. Pepernoten, schaapjes, marsepein. Dat vindt Sinterklaas heel erg fijn. Tip 3. Als het een woord heeft, het net zo goed op riemen kist, dan kist er ook een synoniem van gebruiken. Bijvoorbeeld het woord cadeau. Dan kist ik zeggen van, ik pak van het woord cadeau, pak ik het woord pakje of presentje. Mini. Op het lijstje staat Mini. Is dat niet een automerk? Sint gaat voor het grote werk. Hij is cool, hij is stoer en boer Piet laat hem boer. Het moet origineel zijn, maar ook leuk. Ik dacht en pleinste me een breuk. Ik zat wat met mijn Piet aan een lekker bakje friet. Hij werd weer beter. Hij stikte veten, trok zijn jas aan, at een banaan, ging weer over de daken en kon iedereen weer blij maken. Sint en Piet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Wat riemt erop? Pieten. Sprieten, gieten, rieten, schieten,
Frieten, genieten. En gieten. Nou, en de laatste tip. Het is vanzelf het allerleukst als je een gedicht zelf bedenken. Maar als je er echt net uitkomt, dan is er op internet een prachtig riemwoordboek. En dan hoeft het woord Sinterklaas maar in te vullen. Of dan krijg je een heel soort woorden die daarop riemen. 5 december is de dag dat ik cadeautjes uitpakken mag. De paard en de pieten zijn er rep en roer. Zo zijn ze allemaal even stoer. Pepernoten, schuimpjes, marsepein. Dat vindt Sinterklaas heel erg fijn. Eet alles op, dat vindt hij toch. Dit was vrij, zo hoort het te zijn. Nou, Tiege, dank voor alle tips. Ah, graag die. Ik zou zeggen Sinterklaas en Zwarte Piet een prot succes. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Ah, goeie. Dag meneer, Hoe gaat het? waar is het voor? Wij ben voor heer even op een struin. Wat ben je op een struin? Wij ben voor heer op paard. Voor heer? Wat is dat? Ah, dat is het programma van Omroep Friesland en wij zeggen hier een mooie wijnsteen en we dachten we maar hier even zien. Ja. Want waar ben je mooi ondergang? We zijn gewoon even hier in het dorp aan het sliepje. En hoe gaat het? Slecht, Ja, helemaal niks. en hoe kan dat? Ja, dat weet ik niet. De mensen gaan niks meer, zeggen ze. Het beste.